Goedenavond. Bonsoir. Merci, Ivan. Allereerst wil ik natuurlijk Bozar en Ivan bedanken voor zijn uitnodiging om dit seizoen te openen. We hebben bij de jonge architectuur en de lange introductie van Ivan toont al een beetje altijd een dubbel gevoel, in de zin dat wij meestal een heel parcours hebben afgelegd. Dat iets te maken heeft met de traagheid, en dat is natuurlijk ook heel mooi, de traagheid van ons vak, enerzijds. En anderzijds natuurlijk heeft dat ook een soort zwaarte, waardoor heel lang mensen de jonge architecten genoemd worden. Ik denk dat wij een van de disciplines zijn waarin het langste duurt voordat je senioriteit verwerft. Dat is op zich geen probleem en wij gaan in tegendeel, dat is een uitdaging, wij gaan vandaag jullie iets meer laten zien van hoe we dat doen. We gaan dat vooral doen aan de hand van het project Art Basics for Children, dat eigenlijk de motivatie, denk ik, is geweest, of de aanleiding op zijn minst is geweest om deze lezing te houden. En we gaan er een aantal andere projecten bij laten zien. Om te beginnen wil ik jullie eigenlijk eerst iets vertellen, niet zozeer over het wat dat wij doen, maar vooral hoe dat we dat doen. En om daarop een beeld te geven, ga ik beginnen met dingen te laten zien waar we niks over gaan vertellen. Maar gewoon om de breedte te schetsen van het werkveld. Hè. Ik denk dat Ivan in zijn introductie het heeft gezegd. Voor ons is het heel belangrijk om van stad tot stoel, noemen wij dat, van interieurs, hier verschillende beelden. Even kijken. Een concept dat wij voor Sony hebben gemaakt, dat in België is uitgerold over een 20-tal winkels. Een uniek one-off project voor Diesel, showroom en kantoor in Antwerpen. En een aantal horecaprojecten. Over projecten die te maken hebben, net als ABC, denken we, met cultuur, samen zijn, gemeenschapscentra, opleiding voor de heerlijkheid van Elsmere, risicokapitaal van Colruyt, renovatie van een kasteel en vierkantshoeve, tot een opleiding en managementcentrum met een hotel bij. En op dit moment in realisatie, of bijna in realisatie, het gemeenschapscentrum Nekkersdaal te Laken. Maar ook, wij hebben ons nooit aangetrokken gevoeld tot een bepaald soort specialisme of een bepaalde focus op een soort projecten. Maar we willen echt in de breedte opereren. En hier zijn twee projecten. Bovenaan de campus Houthalle Hellichteren, de renovatie van het hoofdgebouw, tot een incubator, een soort bedrijvencentrum voor bedrijven die rond cleantech werken. En onderaan het gerealiseerde kantoorgebouw, laboratoriumkantoorgebouw voor Nokia Siemens Networks, langs de E313. En langzaamaan merken wij in onze praktijk, en dat is natuurlijk geen toeval, dat is echt een bewuste keuze, dat er breedte komt, niet alleen in programma's, maar ook in schaal. Het bovenste beeld is een beeld van een project in geel, een publiek-private samenwerking voor het ontwikkelen van de zwemdoksite. Tot een nieuw stuk stad met zeer veel woningen. En onderaan een project dat op dit moment in realisatie is, dat ook voor de zijde van het pakhuis onze toekomstige kantoren zal huisvesten. En waar wij van een private opdrachtgever opdracht hebben gekregen om een nieuwbouw te realiseren en het bestaande pakhuis te renoveren tot kantoren en woningen. Tot en met eigenlijk publieke gebouwen. Ik moet zeggen, een onwaarschijnlijk, maar zeer boeiend project voor AG Vespa. De realisatie van een metrotoegang, een politieonthaal, een politiewijkkantoor en woningen. Zeer uitdagend project. En onderaan, op dit moment in uitvoeringsdossier, de renovatie van een bestaand kantoorgebouw tot een nieuwe voorpost voor de brandweer. Kazerne van Antwerpen. En stilaan, en dat toont iets wat we heel bewust bewaken, dat is eigenlijk het evenwicht in de schaalniveaus. Het is zo dat al onze mensen en al onze teams vinden wij eigenlijk op die verschillende schalen actief moeten zijn. En het is niet zo dat wij dat in, net zoals we dat in, naar de externe wereld toe eigenlijk niet willen onderverdelen in verticale staven, doen we dat intern in het bureau ook niet. Dus iedereen bij ons werkt eigenlijk op die verschillende schaalniveaus. In alle teams zitten projecten van die verschillende schaalniveaus. En dat gaat van grotere gebouwen tot stukjes stad. Project voor de grote wielen in Nederland, residentiële ontwikkeling. En een masterplan, dus een serie gebouwen voor de Brusselse Poort, aansluitend op het Hollandhof van Willem-Jan Neuterlings, voor Groep Maas, in opdracht van Groep Maas. Tot eigenlijk een belangrijk ontwerp van wat wij eigenlijk noemen stadsontwerpen. De Oude God in Mortsel, de vormgeven van een stadstuin en het opnieuw eigenlijk ontwikkelen,
herontwikkelen van een verlaten, een oud, een beetje verwaarloosd binnenterrein in een zeer grootschalig bouwblok, tot een heel minutieuze stedelijke, binnenstedelijke operatie in Aalst. Dit project is op dit moment, hopelijk wordt heel binnenkort de BAFO getekend en gaat die in uitvoering. Dat is een project voor een ondergrondse parkeergarage en bovengronds twee paviljoenen. In dit soort projecten, en dat tekent ons ook, wij komen eigenlijk steeds liever heel vroeg aan boord en stappen steeds liever zo laat als mogelijk weer van het project weg. Dus wij zijn echt op zoek naar projecten die een zeer grote complexiteit hebben en een zeer lang perspectief hebben. Hè. Dit is een project waar wij een masterplan hebben gemaakt en nu ook hier trouwens in Mortsel als supervisor zijn aangesteld om de verdere realisatie mee te bewaken. Tot en met eigenlijk de grootste schaal, die gaat niet meer over stadsontwerp, maar over gebiedsontwikkeling. Waarbij eigenlijk echt op lange termijn een kader en een visie wordt ontwikkeld voor bijvoorbeeld Overlijen in Kortrijk of de realisatie van een scholencampus in Beringen. Voor deze laatste zijn we inmiddels ook als supervisor actief en is als daar de architect die de scholen realiseert. Dat toont één ding aan en daar wil ik iets langer bij blijven stilstaan. Dat is dat wij vastgesteld hebben in onze voortrajecten, onze respectievelijke voortrajecten, denk ik. Dus dat is een heel bewuste keuze en een heel bewust bedrijfsmodel bijna. Bij het begin van HUB dat we hebben gezegd, het is eigenlijk niet goed dat er onder die toegenomen complexiteit van de ruimte, dat er echt een segmentering is ontstaan in verticale zin. Hè. Er zijn heel veel bureaus die in een bepaalde niche zitten, om de titel van de lezing te parafraseren. Hè. Een niche cultureel, een niche in een bepaald soort projecten, een niche in een bepaald soort programma. En dat is natuurlijk een logische reactie op die toegenomen complexiteit. Wat wij menen is dat heel veel verloren gaat in die benadering en dat het eigenlijk heel noodzakelijk is dat wij terug op ook op een horizontale manier kunnen nadenken over ruimte. Dat wil zeggen waar wij bij verschillende schaalniveaus samenpakken. En de film waarvan u hier twee stills ziet van Charles en Ray Eames, Powers of Ten, is een film die in 9 minuten, u kent hem wellicht, of een aantal van jullie kennen hem wellicht, van inzoomt of uitzoomt, zo u wil, van de handpalm van een man die picknickt op een grasveld, tot het hele universum en in de andere richting tot en met de moleculen die, waaruit zijn hand bestaat. En ik denk, het is natuurlijk een zeer ambitieuze setting of een zeer ambitieuze keuze. En ik kom er even toe om verder uit te leggen hoe dat willen opereren. Maar we denken dat het vandaag een zeer belangrijke uitgangspunt is. En wij denken, voor ons is het geen vrijblijvend uitgangspunt. Dus wij denken echt dat dit de enige manier is voor ons om op een zinvolle wijze te kunnen bijdragen aan de productie van ruimte vandaag. Dus wij pakken echt die breedte van dat werkveld. Wij zijn daarin geïnteresseerd en wij willen eigenlijk heel bewust die breedte bewaken en bewerken. Ik ga dat laten zien kort voordat we in ABC duiken aan de hand van twee projecten waar we iets meer van laten zien, omdat ze denk ik heel goed tonen wat we bedoelen met die breedte en omdat ze ook heel goed het belang ervan duiden. Dit is een masterplan dat wij gemaakt hebben in opdracht van de stad Genk en de KU Leuven, waar we inmiddels ook supervisor zijn voor de herbestemming van het oude mijnterrein in Waterschijn, met een cluster van bestaande historische mijngebouwen en een landschap dat zowel bestaat uit graslanden als uit mijnsteen, vooral hier in de rand. En waar dan door ons eigenlijk heel zorgvuldig gezocht is naar dat wat niet gebouwd is, naar de verhouding tussen wat kunnen we op een eenduidige manier doen en als kader laten fungeren voor heel veel mogelijke toekomstige ontwikkelingen, een lange termijn perspectief, waarbij eigenlijk die clusters één voor één kunnen ingevuld worden. Dat is ook vandaag de dag aan de gang. De eerste cluster wordt ontworpen door Poppencini en Lotus. Voor de tweede cluster was mijn partner Bart vandaag in de jury om de mensen toe te wijzen. Dus het is heel interessant om te zien hoe enerzijds het principe van het vastleggen van de openheid en de schaal en maat van het landschap, de karakteristieken ook van het landschap, en anderzijds dat kader te scheppen van gebouwen die gemaakt kunnen worden vanuit de kennis van het bouwen. En het is zo dat het voor ons heel belangrijk is dat al dit soort voorbeelden eigenlijk, waarvan er nu al twee zijn uitgewerkt, met spelregels die in het masterplan besloten liggen, heel duidelijk maken op welke manier dat je de kwaliteit van die ongebouwde ruimte kan bewaken en op welke manier je ook kwalitatieve en realiseerbare gebouwen kunt maken binnen zo'n masterplan. En die wisselwerking is tussen die schaalniveaus van het maken van het gebouw en het maken van een stuk stad of een stuk landschap is voor ons echt cruciaal. En ik denk dat dat ook een heel cruciaal opgave is in de praktijk van vandaag.
U ziet het beeld bovenaan van de bestaande, het historische erfgoed. En u ziet eigenlijk de inpassing van de clusters die op dat moment eigenlijk die bestaande gebouwen opnieuw een context geven en zorgen dat dat weer pleinen worden en tussenruimtes worden. En ik laat u van de andere kant van de schaal een ander project zien dat eigenlijk met dezelfde problematiek omgaat. Dit is het werkhuis voor de dienst scheepvaart aan het kanaal te Schoten. Ik ga even een slide verder gaan. Er is een site die eigenlijk ligt op de samenvloeiing van twee kanalen. Het kanaal, het Albertkanaal aan de ene kant en in deze richting het kanaal Dessel-Schoten. En waarbij eigenlijk de vraag was van, maak een regionale hoofdzetel van waaruit er een stukje kantoren zijn voor dijkwachters. Waar dat de logistiek kan verzorgd worden, waar een stukje ateliers zijn om de onderhoud van de oevers te doen. En daarbij hebben we ons eigenlijk meteen twee vragen gesteld. De klassieke manier om dit te doen is een doos op het terrein zetten en de omheining daar rondzetten. Met als gevolg dat heel die logistieke afhandeling uiteraard plaatsvindt in die restzone tussen het gebouw en zijn omheining. En het andere is dat natuurlijk dat Albertkanaal zich kenmerkt door toch wel, en u ziet hier de sculpturaliteit van een aantal van die volumes, toch wel heel sprekende volumes, die niet zozeer het moeten hebben van hun rijke materialisatie, maar van hun heel bijzondere morfologie, typologie, zeggingskracht. En dat natuurlijk dat gebouw van de scheepvaart er een gebouw in die lijn is. Dus eigenlijk is het het zoeken van een antwoord vanuit de architectuur op het niveau van het Albertkanaal als landschappelijk element, enerzijds, dus met het belang van bijvoorbeeld het recreatieve en groene karakter van die oevers, die in het weekend heel vaak gebruikt worden om te fietsen, te zwemmen. En anderzijds het rijtje van heel sculpturale gebouwen completeren dat zich ontwikkelt langs zo'n kanaal. En eigenlijk is bijvoorbeeld dat principe, en dat is voor ons ontzettend interessant, en dat is eigenlijk, kun je ook zo voorstellen in Waterschei, is het principe van, wat we hier hebben toegepast, is dat eigenlijk de omheining van de site meteen ook de gebouwhuid moet zijn. En dat we daarmee ook absoluut, en we zijn heel blij dat tot vandaag lukt, de groene landschappelijke kwaliteit van die infrastructuurdrager perfect kan coexisteren met zijn logistieke rol en de logistieke noodzakelijkheden die er zijn. En anderzijds hebben we dan binnen de doorsnede van dat gebouw zijn we op zoek gegaan naar hoe dat we op een eenvoudige manier, die binnen budget en de functionele noodwendigheden van dat gebouw past, hoe dat we daar een sculpturaliteit aan kunnen geven, met name ook aan de kop van het gebouw. En dat heeft geleid tot dit gebouw, hè, waarbij eigenlijk dat gebouw is een soort fietsband die verschillende structuren overspant. Een heel rationele staalstructuur met een overspanning van 20 meter in de ene richting en grid van 5 meter in de andere richting. Een massief kopgebouw met eigenlijk de belangrijkste verblijfsfuncties, de refters en de eetzaal, de conciergewoning, nu kantoorruimte, die zich oriënteren op de beide kanalen. En heel die, al die functies zijn eigenlijk samengepakt in een sculpturale vorm die bekleed is letterlijk met het materiaal dat normaal gebruikt wordt voor de hekwerken. Een soort fijnmazig stalen scherm. En dat betekent dat dus die zone tussen dat gebouw en dat kanaal vrij kan blijven, dat er geen hekken staan, dat er geen troep wordt gegooid. En eigenlijk is het wat ons bezighoudt, is het maken van het gebouwdetail, het maken van de huid van het gebouw. En op die manier ook stedenbouwkundig en landschappelijk de kwaliteit van dat gebouw vastleggen. Een aantal plannen. Ik denk niet, hier zie je de optimalisatie van die doorsneden bijvoorbeeld. Hè, en hoe die sculpturaliteit te werk in een stelling gebracht wordt. De dubbelhoge garage. De twee ateliers die op de scheiding van de ateliers een beperktere hoogte krijgt. En de dubbele kop of de dubbele niveau van het kopgebouw. En dan eigenlijk die hele rationele structuur die noodzakelijk was ook om uiteraard het concept te kunnen realiseren met een buitenopslag. Telkens spanten die 20 meter in een keer overspannen en steeldiks die 5 meter overspannen. En het massieve kopgebouw dat de dwarsstabiliteit van het geheel verzekert. Dus voor ons is het heel belangrijk om dat vak dat wij beoefenen, om dat samen te pakken en die schaalniveaus er in een bod te laten komen en eigenlijk met kennis van zaken op elk van die schaalniveaus uitspraken te kunnen doen. Een aantal beelden van het interieur, de kwaliteit en de daglichtkwaliteit van de werkruimtes, de ateliers, de circulatieruimte in de inkomhal van het kopgebouw, waar dat ook echt gezocht is op de verblijfskwaliteit en de ruimtelijke kwaliteit, ook al is het een industrieel gebouw. En dan de buitenopslag, je ziet hier de montage nog van in de laatste dagen voor de oplevering, de montage nog van het gevelscherm. En dat we eigenlijk de kwaliteit van het interieur verbinden met de kwaliteit van die landschappelijke drager. Op de belangrijkste verblijfruimtes zijn dan eigenlijk terrassen,
opgenomen tussen het gebouw en de gevelhuid. En dat is eigenlijk de manier om te laten zien hoe wij willen omgaan met die verschillende schaalniveaus en wat voor ons het belang daarvan is. En dat betekent eigenlijk dat wij in onze praktijk altijd vinden en vooropstellen dat voor ons het ongebouwde eigenlijk even belangrijk is als hetgeen dat gebouwd wordt. En we zien het zelfs nog erger als, of nog ernstiger als een echte materie om te bouwen, hè, als echte bouwsteen. Het ongebouwde is voor ons echt in brede zin. Op dit beeld is het bijna letterlijk eerder ontbouwen dan ongebouwd. En dit is een foto van de sloopwerken in het centrale deel van de fabriek. Het deel waar het u ook op de maquette gerealiseerd is. En ik denk dat dit een van de weinige projecten is waar we meer hebben weggenomen dan dat we achteraf weer hebben toegevoegd. Wat bedoelen we met het ongebouwde? Dat is dat het natuurlijk gaat over de open ruimte, over het landschap, over die evidente invulling, maar dat ook gaat over minder evidente invullingen, zoals het proces dat plaatsvindt, de communicatie, eigenlijk de organisatie, de orgware, zoals dat genoemd wordt, achter het project is eigenlijk minstens even belangrijk, zeker voor de manier waarop wij opereren. En dat betekent dat we in het project voor RBC duiken, Art Basics for Children, een project dat gestart is door de Vlaamse Gemeenschapscommissie, die ABC een erfpacht heeft gegeven op een oud industrieel complex, dat eigenlijk ligt op de rand van het stedelijk heterogene weefsel van Schaarbeek enerzijds en de Noordwijk hier achter de rug van de fotograaf. En waarbij eigenlijk dat de, en dat is geen slecht bedoeld woord, dat het gebouw een vergiftigd geschenk was. Want er kwam een budget bij en dat budget was eigenlijk alles behalve voldoende om dat gebouw überhaupt in orde te maken. Dus we hebben zeer stringent eigenlijk meteen daar keuzes in moeten maken. Wat je ook ziet is die hele moeilijke stedenbouwkundige setting van dat gebouw en ik wil daar nog eerst iets over vertellen. Het gebouw ligt daar waar u het rode puntje ziet staan en dat is een van die plekken die zo typisch Brussels is en ook zo bijzonder is, die eigenlijk op het snijvlak ligt van de Noordwijk, die letterlijk afgedenderd komt, hè. Nu in de meest letterlijke zin, omdat hier op het puntje nu ook de torens klaar zijn. Dus het gebouw bevindt zich echt op dat snijvlak tussen dat heterogene stadsweefsel, dat op de kooptocht is afgesneden door de infrastructuur van het kanaal en de spoorweg, dat dus echt een restant is, met alle problematiek, sociaal en cultureel tot gevolg. En ABC, dat zich eigenlijk heel kwetsbaar op dat snijvlak, of het gebouw voor ABC, dat zich heel kwetsbaar op dat snijvlak bevindt. Dus opnieuw, hier is eigenlijk het begrijpen en het in eerste zin analyseren van die stedenbouwkundige context net zo, voor ons net zo belangrijk als het gebouw of de architectuur. Dit is een foto die al een paar jaren terug is, want daar waar nu het ballon, of hier op de foto het ballon van België komt, nog zweeft, staan nu twee forse torens. De kraan over de achterste torens staan er al. Dus het is eigenlijk echt, in relatie tot de vorige foto, dit is de andere kant. Hè. Dus het zit echt op de... En dan is het zoeken naar een positionering. Dit is de fabriek. En het eerste wat we hebben gedaan is eigenlijk gezegd, het zou wel interessant zijn dat daar waar die frictie zich maximaal toont, waar die open ruimte is, die inmiddels is aangelegd tot een pleinruimte, dat we die een hoek innemen met een nieuwe voorzijde. Die voorzijde is meteen ook van in het begin gedefinieerd als een tweede fase. We hebben altijd begrepen dat de prongs met de middelen is gaan lopen van onze tweede fase, dus wij wachten nog even geduldig af tot er weer middelen beschikbaar zijn. Maar dat die tweede fase zich eigenlijk zou positioneren tegenover de pleinruimte, zodat die pleinruimte een betere definitie kent. En anderzijds dat die plaats zou maken aan een interne soort patio binnen het gebied van ABC, dat eigenlijk als een buitenruimte dient naast de bestaande meer logistiek georiënteerde koer die er ook vandaag nog is en de voortuin die als moestuin gebruikt wordt. Heel belangrijk nog voor het gebouw en voor onze eerste opvatting is dat dit is een punt net naast het gebouw waar voor het eerst het tracé van de Zenne weer voetbal wordt. In de Noordwijk is, of de Zenne is uiteraard gekanaliseerd, in de Noordwijk zijn die sporen eigenlijk nog moeilijk te vinden, maar hier achter het gebouw is eigenlijk een hele vrije zone, ongebouwd, die, even terug naar het beeld hier, waar de Zenne onder ligt en waar eigenlijk dat bestaande gebouw, wat een oude wasserij is, een oude industriële wasserij is. En dat zie je ook op de maquette, als je kijkt naar het laagste niveau, dit is de Zenne. Zeer mooi verbeeld. En dit is het laagste niveau van het gebouw en het heeft in potentie, we hebben hier de muur weggelaten, natuurlijk die
oorspronkelijke relatie met die zinnen nog. Dus een van de wilde dromen is natuurlijk dat de realiteit wordt waar straks de maquette, straks de realiteit wordt waar nu de maquette laat zien, daar is dat we dat terug kunnen openmaken naar de zinnen. Dus dat is heel specifiek. Ook de gevel die je op de zijkant ziet, hebben wij terug opengemaakt in de richting van de zinnen, die was volledig blind. Hè. Dus dat is een belangrijk element dat vandaag niet geactiveerd is, maar toch een belangrijke relatie is voor stedenbouwkundig voor het project. Een studiemaquette van het nieuwbouwvolume. Het nieuwbouwvolume, dat u voor de rest niet meer zal zien op de foto's, voorlopig althans, huisvest eigenlijk een danszaal en een keuken. Het is denk ik heel tekenend voor ABC dat net die keuken, die plek waar dat voedsel bereid wordt, dat zo laagdrempelig is dat iedereen verbindt, dat ervoor gekozen is in onze overwegingen samen met hen om die net te positioneren op dat punt waar eigenlijk alles samenkomt. De Noordwijk samenkomt, het plein samenkomt, de entree samenkomt van het gebouw. En dan zie je eigenlijk dat heterogene post-industriële gebouw erachteraan. En dan wil ik nog iets zeggen over de manier waarop we met hen hebben gewerkt. En ik denk dat dat de manier is die althans voor ons heel belangrijk is en heel tekenend is. We hebben het altijd over het ontwerpproces als een open dialoogruimte. Dus wij zien het ontwerpproces niet als een afgesloten geheel waarbinnen wij antwoorden formuleren op vragen die van de opdrachtgever komen. Dus wij vinden het belangrijk, en dat is natuurlijk een kwetsbare opstelling, om enerzijds richting de opdrachtgever dat zo open als mogelijk te doen, en dat is ook wat er met Art Basics for Children is gebeurd, en dus toe te laten dat eigenlijk de opdrachtgever mee over je schouder kijkt en mee afwegingen maakt in de beslissingen die genomen worden. Net zozeer als dat geldt in de richting van de opdrachtgever, proberen we dat te doen in de richting van onze partners. Dus wij hebben het eigenlijk altijd in die breedte die wij zoeken in ons vak, die ik daarnet heb laten zien, zijn er denk ik twee modellen. Het ene model is dat je alles in huis haalt. En dan komt het terecht in het model van de grote engineering concerns. Die naast de specialisten zowat 80% van de gebouwproductie voor hun rekening nemen. Dan hebben ze de mensen die zich in de niche bevinden, waar ik het er straks over heb gehad. En wij hebben geprobeerd, ook van in het begin, heel bewust een bureau, denkmodel voor het bureau neer te leggen, maar ook een bedrijfsmodel daarmee neer te leggen. Die twee zijn heel nauw gekoppeld voor ons. Dat echt een ander antwoord probeert te formuleren op die setting. Waarin wij het hebben over partners. In de gebouwzin vaak de klassieke partners, die eerder ingenieursbureaus, in ons geval ook bureau Buitengeniek, zijn voor de bouwtechnische ondersteuning. En waarin wij het eigenlijk hebben over kritische afstand. Dat wil zeggen dat die mensen staan niet bij ons op de payroll. Wij willen dat die zeggen waar het over gaat. Maar wij houden natuurlijk de regie. En wij zijn er zelfs op gebrand. En dat is ook een contractuele liaison. Protect zal het graag horen. Wij zijn eindverantwoordelijk voor die projecten. Wij zijn steeds vaker, treden wij, of bijna, ik zou zeggen, alleen nog maar, zijn wij uiteindelijk contractueel eindverantwoordelijk voor alles wat gebeurt. Dus wat betekent dat? Dat betekent dat als je dat proces openzet, dat die regie over hoe dat gaat en de eindverantwoordelijkheid dragen, maar toch de openheid toestaan, dat dat een heel belangrijk evenwicht is. Een evenwicht is dat we eigenlijk van dag tot dag proberen te bewaken. Dus het is dat hele kwetsbare zoeken naar verantwoordelijkheid dragen, maar niet de deuren sluiten en het proces afsluiten voor de belangrijkste participanten. Het beeld geeft denk ik heel goed weer waar het over gaat. En wij zien het als onze taak. Dat is trouwens ook binnen het bureau zo. Het is zeker niet zo dat wij degene zijn die de pinnen vasthouden. En vervolgens mensen die bij ons werken de rest doen. Het is zo dat wij proberen om dat project letterlijk in de juiste richting te duwen. Door het voeren van een goede kritiek. En uiteindelijk natuurlijk een goede regie op de verantwoordelijkheden. En dat is denk ik, denken wij, en dat is ook gebleken de laatste jaren, een echt vruchtbaar antwoord op de ambitie die we hebben om heel erg in die breedte van stad tot stoel te opereren. Dus heel erg belangrijk voor ons en heel erg van toepassing op dit project. Dit is een slide, niet gelogen, uit onze eerste visie die we hebben neergelegd toen het nog een selectieprocedure was. Hè. De architect voor dit project is geselecteerd in een selectieprocedure die gevoerd is door ABC, waar onder andere V+ en een aantal andere bureaus in zaten. Ik ben jammer genoeg de andere namen vergeten, dat gebeurt als je wint. En eigenlijk de visie die we daar hebben neergelegd,
was meteen, denk ik, en het viel mij op toen ik de lezing voorbereidde, dat het eigenlijk nog zeer erg van toepassing was. We hebben eigenlijk meteen de vraag gesteld van, goed, er zijn een aantal programma's benoemd, hè, zoals dat gaat in een projectdefinitie die je dan krijgt. En we zijn meteen eigenlijk op zoek gegaan naar de afweging van, ja, wat is daarvan, kan daarvan bazaal, we kennen het budget natuurlijk ook al, en wat is daarvan heel specifiek? Naar bijvoorbeeld de kwaliteit van ruimtes, implanting toe, maar zeker ook naar ruimtelijke organisatie toe. En eigenlijk hebben we het meteen al van bij de aanvang gehad over een soort guirlande, een door elkaar lopen van verschillende ruimtes, een soort platform als je wil, waar je verschillende functies op kan inschrijven, enerzijds. En anderzijds toch het wijzen, het duiden op die ruimtes die specifiek zijn. He, bijvoorbeeld de voorruimte, waar we het zo dadelijk over gaan hebben, was al benoemd in die visie. Ook die koppeling met de zinnenvallei, die potentie van die zinnen die daar ondergronds zijn gestroomd en die nog voelbaar is in het gebouw door die verlaging, was eigenlijk meteen een heel direct aanvoelen dat dat een plek was die heel bijzonder zou kunnen zijn voor het gebouw. Ook uiteraard elementen als de schoorsteen en dergelijke. Dus ik denk eigenlijk dat vanaf de eerste greep dat er het gevoel was van zoektocht naar die plekken in het gebouw die bijzonder zijn. Het is daar één van, dat is eigenlijk de foto van de maquette, of de maquette van de foto, zo u wil. En eigenlijk is dat een proces dat in heel nauw samengaan met ABC is gebeurd, waarbij wij met hen op zoek zijn gegaan, enerzijds vanuit het programma, vanuit hun benadering, vanuit het idee dat er een soort open resource center zou moeten zijn voor kinderen, vanuit het idee dat het eigenlijk allemaal flexibel, liefst zo open mogelijk moest zijn, enerzijds, en anderzijds naar die plekken die nu net het verschil maken in dat gebouw. En dit is een van die plekken. Je ziet hier het laagste niveau, het niveau dat grenst aan de zinnen, het onderste niveau in de maquette. Je ziet eigenlijk de twee atelierruimtes die ook wat specifieker zijn toegewezen voor klei en het wat ruwere knutselwerk en voor media aan de zijde waar de fotograaf staat, die eigenlijk overheen die vide van die ruimte visueel contact hebben en waarbij ook de schoorsteen en de hoogte van die ruimte een rol speelt tot en met eigenlijk het dakniveau. Dit is die ruimte, dat was ook duidelijk, we hebben die moeten onder 7 ton puin vandaan halen. Maar dit is de ruimte die eigenlijk een van die ruimtes van het project maakt. Het hart van het gebouw hebben we dat dan genoemd, geloof ik. En hier zie je eigenlijk schematisch de weergave van die zoektocht. Dus ik zal u misschien even wegwijs maken in het gebouw. Dit is de tweede fase, de hoek van het terrein. En er zijn eigenlijk twee ruimtes die wij meteen, denk ik, beroemd hebben als circulatieruimtes. Dat was een verloren gegaan, ooit aangebouwde galerij uit de jaren 70. Die eigenlijk aansluit op de nieuwe zone, de inkomzone vanuit de Cour, waar ook het sanitair is ondergebracht. En die dan tevens de hoofdentree zou zijn tot ABC. Daarnaast is er dan eigenlijk een tweede zone gedefinieerd. Dat is die zone waar eigenlijk in verticale zin, dat is de zone die hier in de maquette ook uitgesneden staat, alles samenkomt. Een vide die van het dak van het plus 2 samen met de schoorsteen eigenlijk verticaal door dat gebouw snijdt. En waarom wij de nieuwe noodtrap hebben gekoppeld die we nodig hadden. En waarbij er eigenlijk zo'n tweede zone is, een circulatiezone is ontstaan in dat gebouw, die eigenlijk alle niveaus verbindt. En daartussen, vanaf de zinnen, vanaf het niveau van de zinnen op min 1, het onderste niveau op de maquette, over het gelijkvloers, de centrale lobby waar de trappenpartij van de maquette op uitgeeft, tot op de eerste verdieping waar nu de keuken is ondergebracht in afwachting van de realisatie van de tweede fase. Zijn er eigenlijk ruimtes die een soort centraliteit hebben in het project en die ook opgespannen liggen tussen die twee circulatieruimtes. Dit is eigenlijk de manier waarop wij heel voorzichtig op zoek zijn gegaan, in nauw overleg met ABC, naar die plekken die het verschil maken. De plekken die hier grijs zijn gekleurd, hebben soms ook nog een specifiekere functie gekregen, maar de overweging daar is vooral geweest om die open te houden en tastbaar te houden. Een foto vanuit de kantoren van ABC, een van die doorkijken of relaties die er in het gebouw lagen. We hebben hier niks gemaakt, ik zeg het. We hebben minder meegebracht terug dan dat we eruit hebben gehaald. Dit was het raam waar je op de maquette ziet zitten. Of toch tenminste diegene van u die aan de juiste kant van de zaal zit. En waarbij je eigenlijk, grappig genoeg, helemaal in de eerste verdieping kijkt en door de vide eigenlijk ook in het gelijkvloers kunt kijken. Op de koop toe, de raam zit eigenlijk helemaal niet op de juiste hoogte. Hè. Je kijkt eigenlijk tegen de muren als je recht staat. Maar dat maakt ook dat dat een heel gemoedelijke manier is om in die vide te kijken en ook helemaal niet zo controlerend overkomt. In deze balk aan de zinnen, de balk hier op het tweede niveau achteraan, zijn eigenlijk de kantoren van ABC gehuisvest of dat waar vanuit de werking georganiseerd wordt. En zoals je ook kan zien, waarbij het materiaal ook georganiseerd wordt.
Even naar de plannen in detail. U herkent wellicht de keuken die in contact staat met de wijk, de overdekte manier van binnenkomen die zich in de toekomst daar zal afspelen, en dan de danszaal die zich met daglicht op de tweede verdieping bevindt. Die galerij uit de jaren 70, die door een nieuwe gevelbekleding opnieuw bruikbaar is gemaakt als hoofdcirculatiejas. En die tweede circulatiezone met een nieuwe noodtrap, die alle niveaus verbindt en zorgt dat het gebouw weer brandveilig is. En die gekoppeld is eigenlijk aan die vide die overheen het trappenpodium ligt en die de schoorsteen ook in zich draagt. Een aantal ruimtes waren gegeven en die hebben we dan ook met veel plezier terug aangenomen. Dat is een ruimte die toevallig een helling had in de vloer, ooit als cinemaruimte gebruikt en nu ook als multifunctionele ruimte, maar met een vloerhelling opnieuw gebruikt. Kan dus nog als cinema dienen, maar is eigenlijk opgenomen in de rest van die ruimtes die eigenlijk echt dienen als een soort platform voor de werking van ABC. Dus er is niet te veel hiërarchie, denk ik, aangebracht. En dat is echt ook een rijpingsproces geweest om de keuze te maken om dat niet vast te leggen. En niet te veel vast te leggen, maar anderzijds toch wel heel duidelijk een aantal kwaliteiten ruimtelijk uit dat gebouw uit te halen. Op het tweede niveau, de kantoren van ABC. En dan eigenlijk opnieuw de studioruimtes, de keuken en de studioruimte aan de straatkant. Op het dakvlak van de gaanderij is opnieuw een terras aangelegd dat straks zal aansluiten op de uitbreiding van de tweede fase. Hier hebben we de logistieke koer, met heel belangrijk het atelier voor de productie van de studio's en bijvoorbeeld deze mooie sokkel. Dus zagen en productie en verwerken van hout. En opslagmogelijkheid die uiteindelijk om budgettaire reden niet gerealiseerd is, maar waarbij door middel van zeecontainers inmiddels in een Deleuziaanse stapeling de opbergruimtes van ABC gewaarborgd worden. Dit is eigenlijk die centrale knoop. En dit is die andere ruimte die wij eigenlijk samen met hen hebben gedefinieerd als die ruimte die met een heel beperkt aantal middelen in orde gebracht zou kunnen worden. Hier is die ruimte zichtbaar vanuit het interieur, die oude gaanderij en de koppeling eigenlijk met de studio's. Heel erg bijzonder, ik vind dat we dat eigenlijk in al onze gebouwen met minstens één deur zouden moeten doen, is het feit dat dat gebouw ook echt een middel wordt om te leren. Dat is onwaarschijnlijk. Leuk. De sneden over het gebouw, de sneden over die knoop, op het niveau van de zinnen, de schoorsteen, de twee niveaus. En in de andere dwarse sneden ziet u eigenlijk de sneden door de gaanderij, die de ontsluiting mogelijk maakt van de cinemaruimte, waarbij het bijvoorbeeld ook perfect mogelijk is om 's avonds alleen deze deur te openen, dit afgesloten te houden en bijvoorbeeld die cinema voor andere publieke evenementen te gebruiken. En dan de meer afgesloten ruimte op plus 2, waar op dit moment een gastenverblijf is ingericht voor een residerende kunstenaar of een studio die meer besloten karakter nodig heeft en die eveneens gekoppeld is aan de andere zijde van de nieuwe noodtrap die we hebben gemaakt. En de meeste ruimtes zijn eigenlijk zoals u het hier ziet. Dus die ruimtes die rond die heel bijzondere plekken liggen, die hebben eigenlijk een heel bazaal karakter. Terwijl een aantal ruimtes zijn aangeduid als heel specifiek. En dat basale karakter maakt dus ook dat zij gewoon goed daglicht hebben, een goede maat hebben, een mooie hoogte hebben en eigenlijk continu kunnen hergeprogrammeerd worden door aan de hand van de werking van ABC. Heel belangrijk schema. Nachtenlang van wakker gelegen. En heel belangrijk schema ook voor ons, omdat wij een kort uitstapje maken naar de situatie vandaag. We hebben geen enkel project meer dat niet over het budget gaat. Dus de tijd is voorbij, denk ik, of ben ik van overtuigd, in Europa, zeker, dat we over grenzeloze budgetten beschikken. Dus wij moeten het steeds doen met steeds minder middelen en die op een steeds wijzere manier uitgeven. En dat bepaalt echt de toekomst van onze praktijk. Dus die tijd waarin dat wij duizenden euro's konden uitgeven of gaan uitgeven aan een gebouw, die ligt definitief achter ons. Daar ben ik absoluut van overtuigd. Enerzijds omdat we meer en meer te maken zullen krijgen met herbestemmingen. Dus al onze projecten vandaag bevinden zich dus in de range tussen 500 en 1500 euro bouwkost per vierkante meter. En ABC zit aan de onderkant van die range met 551 euro per vierkante meter. Dus dat betekent dat wij op bureau heel graag dit thema bespreken. En dat is het thema in die context die te maken heeft met krimp, die te maken heeft met steeds minder middelen die beschikbaar zijn.
Is dat een negatief verhaal? Helemaal niet, denk ik. Er kunnen heel bijzondere dingen mee gerealiseerd worden. Maar het is een echt thema. Dus wij denken echt na, waar geven we het geld uit? En wij zien dat echt als een thema om onze handen aan vuil te maken. Dus ik denk dat wij, en dat heeft ook te maken met die breedte waarin dat wij actief willen zijn. Als wij willen in die breedte opereren, dan moeten wij onze handen vuil maken aan dit thema. Als we ons willen beperken tot een niche van een aantal culturele gebouwen, dan zou dat heel anders liggen. Maar wij hebben dus echt de keuze gemaakt, en ook in dit project, en daar hebben we zelfs echt van wakker gelegen. Gezien het, nog eens, sorry voor het woord, maar gezien het vergiftigde geschenk dat gegeven werd aan een VZW die een fantastische werking heeft en een fantastisch enthousiasme heeft, maar uiteraard ook niet grenzeloze middelen, was dat iets dat ons vanaf dag 1 heeft bezighouden. Hoe geven we hier geld uit, op welke manier en op welke plek? Dus die E's, het is ook een schema dat gewoon uit de visie is geplukt en niet meer is aangepast. Die E's geven aan waar wij hebben gezegd, gaandeweg, daar gaan we meer geld uitgeven dan elders. En elders gaan we zo weinig als mogelijk uitgeven. Waar gaan we geld uitgeven? Als we het krijgen, de tweede fase. De gaanderij, omdat die eigenlijk een heel bijzondere verbindende functie kon geven. Toen nog schematisch de nieuwe sanitaire kern en dat centrale knooppunt. Dus wij vinden het thema van hoe zetten we middelen in, dus ook geld, hoe zetten we grondstoffen, resources in de context socio-economisch, waar wij vandaag in zitten, vinden wij een zeer boeiend thema. Dat is iets dat ons echt bezighoudt. En dat ons ook in dit project heeft bezighouden. Dus dat betekent bijvoorbeeld dat je zegt, dit is een foto van hoe we de gaanderij aantroffen. Eigenlijk stedenbouwkundig aan de voorzijde van het project. Bouwkundig, een echte achterzijde. In de jaren 70 verkleuterd met allerlei leuke kolommetjes en sokkels. En een, niet te vergeten, een ruitvormig raam. Dat was onze grens. We hebben eigenlijk heel veel geaccepteerd in het gebouw. We hebben heel weinig willen veranderen. Alleen dat hebben we laten dichtmetsen. En we hebben ook de sokkels laten omgeven met metselwerk. Ten einde het iets neutraler te maken. En dan hebben we er dat van gemaakt. We hebben eigenlijk op zoek gegaan naar een materialiteit die ons toestond om aan de, op basis van, een, van die beperkte middelen die we hadden, die we hier dan al gingen concentreren, die ons zou toestaan om daar een echte bijzondere ruimte van te maken, een tussenruimte van te maken. Waardoor dat er een tussenklimaat is die hoort bij een circulatieruimte, maar die op zichzelf ook een eigen functie kan vervullen, waarbij eigenlijk de inkomdeur al meteen goed zit als de tweede fase komt. En waarbij de rest van de modulering, en dit is de breedte van de fase die aangebouwd gaat worden, en een grote toegangsdeur die toegang geeft tot de binnenkoer, nu nog de brede voorkoer. Dus het is eigenlijk het overwegen van waar gaan we dat geld aan uitgeven en wat kunnen we dan bereiken met het uitgeven van het minimaal mogelijke budget. En dit is een beeld vanuit de binnenzijde, waarbij je ook ziet dat dat echt een ruimtelijke kwaliteit heeft, dat dat licht heeft, dat dat lucht heeft, dat dat een soort, ook de technieken daar, stralingspanelen zijn afgestemd op het meer utilitaire en karakter en het tussenklimaat dat in die ruimte heerst. En hier het aanzicht van de gevels met de tweede fase opgetekend, waarbij je nu eigenlijk alleen het achterliggende deel ziet en eigenlijk de toekomstige tweede fase ervoor ziet staan. De toegangsdeur. Boven is eigenlijk de borstwering al gemaakt voor de circulatiezone, die nu gebruikt wordt als dekterras, de schouw die er achteruit komt. En deel industriële materialisering aan de hand van polycarbonaatplaten van de inkom. De rest van de gevels hebben we ons geen zorgen over gemaakt. Op dat moment hebben we de keuze gemaakt dat dit gebouw helaas een gebouw is dat niet geïsoleerd is. En waarbij we eigenlijk zoveel als mogelijk, we zien hier een beeld van die bestaande gevels gewoon voorzien hebben van een waterdichte coating, waardoor dat we ook de ergste kleurverschillen in de verschillende architecturen van dat ad hoc gegroeide complex konden uitwissen. En waarbij we sommige erfenissen uit het verleden hebben geaccepteerd, dat is eigenlijk een geweldige gevel. Iemand heeft ooit bedacht dat die wachtgevel moest afgewerkt worden met verschillende patronen, eternietlijnen. Dat is blijven bestaan en dan die dingen die we hebben gedaan, hebben we geprobeerd op een manier te doen die kloek is en die royaal is en die niet kinderlijk is. En die op een heel stoere manier dat gebouw weer geschikt maakt voor zijn toekomstige gebruikers. Er is, en dat moet ik u nog vertellen, denk ik, er is op een bepaald moment, na een hele goede bouwfysische audit van het gebouw, is toch de overweging ontstaan. Dit gebouwcomplex is ongeveer 1700 vierkante meter groot. We hebben dat gerealiseerd voor om rond het miljoen euro, 950.
Dat betekent 550 euro per vierkante meter dat is uitgegeven. Er waren zodanig veel bouwfysische problemen dat op een bepaald moment in het proces natuurlijk de vraag is gesteld, moeten we dit wel doen? Hè? Want gezien de duurzaamheid, waarover ik straks ook nog iets kom te vertellen, is dit wel een duurzame ingreep. En we hebben bijvoorbeeld de afweging gemaakt dat je eigenlijk de helft van de oppervlakte zou kunnen bouwen met hetzelfde budget, nieuw en volgens de huidige standaarden. Maar er is eigenlijk toen beslist dat als we heel voorzichtig waren, dat we toch zouden kunnen zoeken, ook in het interieur, naar het echt geschikt maken van, en het ook op een duurzame manier geschikt maken van het interieur van dat gebouw en de ruimtes die erin zitten. Dus ook op dat interieur, en daar hebben we eigenlijk meteen dit is een uittreksel uit het materialenboekje dat we toen gemaakt hebben, waar we ook daar hebben gezocht naar een strategie om de kosten te beheersen. En die strategie bestond erg eenvoudig uit het vastleggen van 3 afwerkingsniveaus. Daar moet u niet al te veel bij voorstellen. Ruw is eigenlijk het opschonen van het gebouw en hier en daar schilderen. Als basis betekent dat we eigenlijk sommige dingen bouwtechnisch of functioneel moesten rechtzetten. Daar hebben we dan basis genoemd. Dat betekent bijvoorbeeld het opnieuw invoegen van sanitairen die netjes zijn en die werken. En daar hebben we een aantal plekken van extra voorzien. Dat betekent niet per definitie dat er extra geld naartoe gaat. Dat betekent vooral dat we daar een extra laag gemaakt hebben. En de meeste van de ruimtes, zoals u daar op dat beeld hier ziet, zijn dit. Hè. Dat is eigenlijk ruw met een stukje basis erin. Dat wil zeggen dat er weer een nette vloer is ingelegd, dat de wanden geschilderd zijn en dat dat geschikt gemaakt wordt om telkens weer opnieuw te gebruiken. En andere waar eigenlijk alles samenkomt, ruw, waar niks aan gedaan is, gewoon gezorgd dat er geen stenen meer naar beneden kunnen vallen. Tot en met die dingen die extra zijn en bijvoorbeeld het trappenpodium dat door ABC zelf is geplaatst achteraf. Dus er zijn hier die bijzondere ruimtes waar dat al die verhalen samenkomen en er zijn ruimtes die zich veel soepeler, neutraler laten lezen. Dat valt dan uiteraard samen met die plekken die heel bijzonder zijn in het gebouw en die plekken die zich meer als een platform voor wisselende invullingen gedragen. Dus wat betekent dat nu voor dit project en voor ons als bureau? En het heeft heel veel te maken met, niet zozeer met wat wij doen, maar hoe wij het doen. Dus wij hebben het altijd, en dat is ook de titel geweest van het boekje dat u in het begin hebt zien passeren, dat vorig jaar over het bureau gemaakt is, dat wij het altijd hebben over het oeuvre versus de attitude. Voor ons is het niet het een of het andere, maar de attitude betekent voor ons een manier van kijken, een manier van omgaan met die dingen. En wij zijn geen oeuvrebouwers, dus wij hebben klassiek, merken wij de problematiek op van de lezing van ons bureau door de buitenwereld, dat daar heel brede invullingen aan gegeven worden. En dat staat ons op zich natuurlijk aan, maar dat duidt natuurlijk ook op het feit dat de handschrift zich maar langzaam laat schrijven. Sowieso zitten wij in een zeer trage discipline, waar ik het in het begin over heb gehad. En anderzijds zijn we geen oeuvrebewakers, dus wij zijn geen mensen die object na object bouwen met eenzelfde formele logica, of met eenzelfde materiële logica, of met eenzelfde programmatische logica, of de manier. Dus wij hebben het eigenlijk heel graag over wisselende hiërarchieën in het ontwerpproces. En wij proberen daarmee echt alleen te sturen op de attitude. En uiteraard volgt daar een oeuvre uit, dat is duidelijk. Maar het is geen doelstelling. En dat heeft ook te maken met de openheid van dat proces. En ik denk dat dat zich ook laat zien in de maquette die hier vandaag staat, die vorig weekend nog in deze staat, of het zaterdag nog in deze staat was. En waarvoor dat we eigenlijk Koen de Keulenaar gevraagd hebben en erg bereid gevonden hebben om dat met ons samen te doen. Koen is iemand met een achtergrond als beeldhouder, een achtergrond als vormgever ook. En die ook heel veel voor theatergezelschappen heeft gewerkt. En wij vonden die samenwerking heel bijzonder en het duidt heel erg op dat wat wij belangrijk vinden. Dat is dat we hier eigenlijk de overweging hebben gemaakt. Gaan we in Bozar de zoveelste mooie opgepoetste object binnendragen? Hè, als ultieme kristallisatie, nog eens postfactum ook, dus na de realisatie van het project. Als de ultieme kristallisatie van het oeuvre. Of gaan we proberen de manier van kijken in die maquette weer te geven? En ik denk... En Koen heeft dat in de afgelopen weken samen gedaan met ABC in het gebouw, dus in het atelier daarnaast die knoop lag, waar deze foto is gemaakt. En we hebben eigenlijk gedacht, eigenlijk vertelt dat fragment uit dat gebouw alles. En eigenlijk is het interessanter dat we zouden die maquette maken voor Bozar, uiteraard. Maar dat we die ook maken met een langer perspectief en dat we die eigenlijk straks weer terug aan ABC geven en dat die dan daar voor de kinderen die daar komen een van de studio's kan zijn waar zij de werking van ABC leren kennen. Vandaar ook de co-productie, niet alleen op niveau van de maquette, maar
met dank voor het geduld van Bozar en ook de sleepkracht, ook op de co-productie van de Sokkel. Dus het tekent ons, denk ik, dat we deze weg zijn opgegaan, ook met die maquette. Het is voor ons, ons bloed slaagt niet sneller, ons hart slaagt niet sneller, ons bloed stroomt niet sneller van het maken van een soort vastgelegd object. En ik denk dat die maquette dat heel goed weergeeft. En het is heel tekenend voor de manier waarop we naar ABC kijken. En dat betekent dus, als je het over die attitude hebt, dat je moet ontdekken dat achter valse plafonds in de cinemaruimte eigenlijk ventilatieunits zitten uit de jaren 80 en 70, die er eigenlijk wel best strak uitzien. Als je ze weer opnieuw naakt aan het plafond hangt, dat je moet durven accepteren dat gewoon er leidingen die voldoen, dat die blijven lopen waar ze lopen. En dat je probeert om binnen je budget en door je handen vuil te maken en op zoek te gaan, dat je dan plots een kabelgoot vindt waarbij blijkt dat zo'n T5, TL net op de module van de kabelgoot erdoor kan, dus dat de lichtbak er bovenin kan liggen en dat dan de lamp er net onder kan hangen. En het zijn eigenlijk die manieren, de manier waarop je zo'n borstwering dan op zo'n structuur kan bevestigen, die eigenlijk maken dat gebouw leesbaar en weer bruikbaar wordt met die minimale middelen. Maar dat moet je natuurlijk niet doen met in het achterhoofd dat je een gepolijst object wilt maken. De hellende vloer van de cinema, die met heel eenvoudige middelen terug beschikbaar is gemaakt, niet alleen als cinema, maar ook als een studio met toevallig een hellende vloer. En de via-vie van de borstweringen en het raam van het kantoor, tot en met het accepteren van de verschillende elementen, de waterbassins bovenop het dak. We hebben nog getwijfeld om ze af te breken, omdat bouwvisie echt een drama was, maar we hebben ze toch opnieuw bekleed. Dankzij Koen zijn ze in de maquette ook echt. Ik denk dat we de eerste architecten zijn die echte bitumen op hun maquettes branden. Dat is fantastisch. We hebben die waterbassins opnieuw gesield en langs buiten ook opnieuw bewerkt, zodat ze deel kunnen blijven van de volumetrie die ooit historisch daar was. Dus ik denk, als we het over dat oeuvre hebben, natuurlijk is dit een oeuvre en natuurlijk zijn we niet vies van het feit dat er een serie objecten ontstaan die ons kantoor gemaakt heeft. Maar anderzijds proberen we daar nooit op te sturen en proberen we eigenlijk in die breedte en in het proces waarin dat we opereren, proberen we eigenlijk de manier van kijken te ontwikkelen die voor ons veel belangrijker is. Ja, en dan, ik kom straks nog even terug op ABC, maar dan zijn er een aantal andere dingen die we nog willen vertellen over ons. Wij zitten in de hoek van de bureaus die heel vaak gesolliciteerd worden voor ontwerpend onderzoek. Je hoort misschien aan de toon dat we daar stilaan lichtelijk nerveus over worden. En dat ook iets is waar we, denk ik, gaandeweg toch anders over moeten beginnen nadenken. En waar we ook met ons bedrijf, ons bureau en ook ons bedrijf als model over moeten nadenken. Dat is dat we het hebben. Iedereen neemt heel gemakkelijk het woord onderzoek in de mond. Dus we worden daar ondertussen proberen we daar heel bewust mee om te gaan. En het gaat eigenlijk over echt het doen van echt onderzoek, enerzijds, versus het maken van een reeks ontdekkingen, verkenningen van het ontwerp, anderzijds. Ik denk dat dat een heel belangrijk onderscheid is. Ook in relatie tot de vragen die we vandaag krijgen, die ik ook al geschetst heb, naar een duurzamere, leefbaardere samenleving met steeds minder middelen en hoe dat we daarin moeten opereren. En het grote verschil voor ons is, want wij schrijven ook altijd zelf, dat is daarom natuurlijk dat we gebeld worden ervoor, dat we een onderzoekende attitude hebben. Dat is ook wel waar. Maar het probleem dat zich stelt is dat echt onderzoek veronderstelt dat het ook echt kan falen. En dus dat eigenlijk ik zeg niet dat dit gefaald heeft, maar dat bijvoorbeeld het voorbeeld van Buckminster Fuller, dat op den duur gewoon, het moet echt in de fik kunnen vliegen, want anders is het geen fundamenteel onderzoek. Dus het systeem van falen is heel belangrijk bij onderzoek. En dus beginnen wij steeds meer het onderscheid te maken tussen dat wat onderzoek is, wat denk ik iets is wat wij heel moeilijk binnen onze bestaande praktijk kunnen doen, gezien alle contractuele verplichtingen en verantwoordelijkheden die wij hebben. Dus die opdrachtgevers die ons bellen met de volgende vraag van doe eens onderzoek, die moeten denk ik beseffen dat wat ze krijgen, en ik denk dat dat bij heel veel bureaus zo is, is een verkenning, is een verbeelding, is het onderzoeken van varianten, scenario's, al die woorden die we daarvoor gebruiken, maar is niet fundamenteel het doen van onderzoek. Omdat dat begrip falen eigenlijk geen plaats heeft. Dat falen kan alleen op papier, maar het kan niet in realiteit. Er is niemand, helaas, die accepteert dat ons gebouw
in brand schieten of instorten. Dus dat betekent dat wij niet fundamenteel onderzoek doen en dat dat bijvoorbeeld, ik laat een project zien, witte vrouwen in Brussel, Dame Blanche, een wedstrijd die we gewonnen hebben, voor het maken van een masterplan, een zeer gecontesteerde nieuwe woonwijk. Ik ga u heel de politieke spel achter de schermen besparen. Zeer gecontesteerde woonwijk op een heel bijzondere plek in Brussel, weer een van die frictieplekken, net zoals ABC. De grens van het Sonywoud enerzijds, vlakbij de ring en op de rand van het stedelijk weefsel. De rand die op de koop toe gemerkt wordt door sociale woonwijken, villa's van vrijstaande villa's tot en met kasteel. En dan de ambitie van Brussels gewest om op die laatste grote grondreserve tegen het Sonywoud aan een nieuwe woonwijk te kristalliseren met de vraag, aanvankelijk in de competitie en ook de opdracht aan alle competitiedeelnemers, dat was Secchi en Atelier Saint-Count en wij, na selectie, om met 3 scenario's te komen. Dus wat zie je dan? Dat bijvoorbeeld bureaus zijn die bedenken 1 goed scenario en 2 varianten. En de bureaus, gelijk het onze, die proberen om verkenningen te doen op papier naar de ruimtelijke organisatie, het vormgeven van ruimte. Maar dat blijven natuurlijk papieren oefeningen. Dus steeds vaker denken wij, ja, is dit echt onderzoek? En onderzoek dat zich laat tekenen door het echt verschuiven van het paradigma, het verschuiven van de realiteit, we denken het niet. We denken dat we er ook steeds duidelijker en steeds helderder in moeten zijn dat dat eigenlijk niet zo is. En parallel daaraan moeten we op zoek naar een setting waarin dat eigenlijk wel kan. En waarop dat, omdat we denken dat het echt noodzakelijk is. Hier zien we een uitwerking van de plannen in beelden. En waarom is dat echt noodzakelijk? Omdat wij denken dat die thema's die zich vandaag aan de orde stellen, die ook iedereen in de mond neemt, hè, het meest gehoorde woord de laatste jaren, duurzaamheid. Wij voegen er altijd graag eentje aan toe, dienstbaarheid, omdat het iets te maken heeft met de emotionele lading, denken wij van duurzaamheid. Het is een foto die ik zelf gemaakt heb in Oslo in 2005, op een van onze bureau-excursies. En het toont aan waar het vandaag over gaat in duurzaamheid. Het is heel vaak een kwestie van symbolen. En omdat er geen echt fundamenteel onderzoek, of toch niet voldoende nog gedaan wordt, ontstaat er ook niet een echte nieuw paradigma om ermee om te gaan. Wat bedoel ik daarmee? Dat er eigenlijk geen echte nieuwe ruimtes ontstaan. Er bestaan, en ik moet maar verwijzen naar de huidige EPB-regelgeving bijvoorbeeld, hè. Er ontstaan middelen om het over duurzaamheid te hebben, maar ze genereren geen nieuwe vorm van ruimte. Ze genereren een vorm van ruimte waarvan de perforatiegraad beperkt wordt, isolatiediktes worden opgelegd, maar een andere manier van wonen of werken hebben we nog altijd niet gevonden daardoor. Terwijl dat het eigenlijk wel overgaat. En net zoals dit tankstation dat zich getrooid heeft met de naam Smart, wellicht omwille van het zeer extensieve groendak dat erop lag. Echt een berg, een groene berg, geweldig. En waarop de pompen staat, altijd goedkoop. Hè. Dat moet dan ook, want we opereren binnen die strikte budgettaire kaders tegenwoordig. Dus het moet duurzaam, maar het mag ook geen geld kosten. Dat is een verhaal dat we heel vaak krijgen. Dus dat is gewoon de realiteit. De vraag is vandaag wat wij doen, niet heel veel wat hier in dat tankstation gebeurt. Hè. We rijden eigenlijk nog altijd op olie. Het is goedkoop en we pretenderen dat het slim is ook. En hebben we niet nog meer, en dat is natuurlijk een open vraag, en een vraag waar wij ook mee bezig zijn, van hoe kunnen we daar nu mee omgaan? Moeten we niet anderen, en daar speelt het onderzoek een heel belangrijke rol in, of het mogelijk maken van echt onderzoek, moeten we niet veel verder gaan, waardoor er echt een ander soort projecten kan ontstaan? En ik laat u een project zien, helemaal niet met de pretentie dat dit nu dat andere soort project is, maar wel met het tonen van onze zoektocht daarin. Dit is een passief woning die wij hebben gebouwd, in Kortrijk, een van de enige particuliere opdrachten die wij hebben aangenomen. Dat is een andere beslissing die we hebben genomen in het begin, dat als we die breedte gingen doen, dat we moesten van de particuliere opdrachtgevers wegblijven, waar eigenlijk in het verleden, denk ik, 90% van de architecten in Vlaanderen mee groot is geworden. Niet omwille van een afkeer van die opdracht, in grote tegenstelling, want zowel Bert als ik hebben met heel veel plezier en heel veel liefde voor mensen woningen gebouwd. Maar het is een niche, opnieuw, die zei het, de niche waar 90% van Vlaanderen zich in bevindt, die het heel moeilijk maakt om andere dingen te doen. Tenzij je een oude mevrouw tegenkomt, die hier achter haar huis verschijnt, die de moeder was van Serge de Gelderen, de klimaatambassadeur van Al Gore in Vlaanderen, de oprichter van Futureproof, dus de dame was niet geheel ongeïnspireerd, zal ik zeggen. En die eigenlijk op haar 72 jaar bij ons kwam met de vraag, ik wil nog een passief huis bouwen.
als een soort pionier. En dan ga je met die dame eigenlijk op zoek naar hoe dat moet gebeuren. Wat dat voor haar kan betekenen. Op welke manier dat nog dienstbaar kan zijn voor haar. Ook voor haar kinderen, voor degenen die straks dat huis moeten betrekken. En op welke manier dat we dat kunnen maken. Dus voor ons is het heel belangrijk dat die finaliteit van dat bouwen, dat die helemaal ook in dat onderzoek, ook naar duurzaamheid, dat doordringt. Dat mensen die bij ons werken, wij zelf, de finaliteit van dat bouwen is heel inspirerend om dat onderzoek echt ernstig te kunnen doen. Passief woning hier is een passief woning die volledig uit hout is gemaakt. Volledig CNC op voorhand, tenminste wat de structuur betreft, is gemaakt in een atelier die in de ruwbouw 6 tot 8 weken op de site was. Het is een zeer compacte woning, maar opnieuw refererend aan het tankstation, blijft een passief huis in de periferie van Vlaanderen. Dus er blijft die tegenstelling in zitten van ja, ontsnapt dit nu echt, dit project nu echt aan de Vlaamse onduurzaamheid op stedenbouwkundig niveau, waarbij er linten zijn die eigenlijk gevuld worden met perifere verkavelingen? Nee. Is het een zoektocht naar op welke manier dat we kunnen niet alleen energieefficiëntie hebben, maar ook een soort emotionele duurzaamheid, dienstbaarheid maken? Ja, dat is het. We hebben gezocht naar een heel compacte compactheid. Duurzaamheid, compactheid, heel belangrijk uitgangspunt. Heel compacte vorm, waarbinnen eigenlijk de dakvormen een belangrijke rol spelen in het organiseren. U ziet de 3 traveën met de verschillende dakvormen. Waarbij de leefruimte zich uiteraard oriënteert op de tuin en er een soort voorzone is waar de fundering al voorzien is voor een eventuele toekomstige uitbreiding. De carport en het bereiken overdekt van de inkomdeur. En dan eigenlijk een zeer eenvoudige compacte woning waarbij alleen de buitenwanden dragend zijn en telkens de overspanning gewoon gemaakt wordt van gevel naar gevel door middel van spanten. Waarbij die spanten verschillen in dakhelling en in hoogte om het mogelijk te maken om de technieken die nodig zijn, zonnecellen, het verwarmen van het warm water, om dat te integreren en om daarnaast een soort ruimtelijkheid te geven natuurlijk aan het interieur en met de hoogste punt, de uiterste punt, net de ruimte te maken voor de duplex waarop de gastenkamer zich kan bevinden voor als er een zorgende of een kind in huis is. Dat is eigenlijk een manier van zoeken naar hoe kunnen we nu wonen in een passief huis op een andere manier dan een klassieke woning passief te maken. Dus het is een zoektocht van duurzaamheid en dienstbaarheid en hoe dat we dat kunnen, die thema's kunnen inzetten om echt tot een andere soort ruimtelijkheid te komen. Het is overigens, om het nog eens over de fetish te hebben, maar net passief. We zijn op het randje weggekomen met de E-pijlen. Dit is voor de specialisten in de zaal 1,29. Dus maar net gecertificeerd door het passief huis platform als zijnde passieve woning. Maar toch bijzonder, volledige structuur in hout en volledige gevels in een thermisch verharde of geharde houtsoort. En dan maak ik een bruggetje naar het laatste fragment van deze lezing. Dit zijn foto's uit het interieur en ik wil daar nog iets zeggen over die dienstbaarheid. Ik ben heel blij met deze foto's. Ze zien er niet gelikt uit. Er lopen geen mannequins rond die uit wc-deuren komen. Er is niet gepoetst. De Russische roots van mevrouw Skatchkov ademen helemaal door het huis. Tot en met het rek toe dat de duplex draagt. Het is een rekje dat door Kathleen Mertens van het bureau van Dirk Jaspaard gemaakt is. Dat niet alleen die duplex draagt die er in die shed ligt, maar dat ook manier is om de collecties prularia van mevrouw Skatchkov te tonen. Dat is geweldig, dus we moeten ook echt niet vergeten en dat dit gaat over mensen. En daarmee wil ik terugkomen naar ABC, dat gaat over mensen en over gebruikers. En dat is een laatste thema dat wij heel graag, waar we het heel graag over hebben, waar we het heel graag over nadenken. De disappearing designer. We moeten Suske en Wiske gewijs hebben in Nederland ook een alliteratie gezocht, de verdwijnende ontwerper. Het gebouw van Lina Bobardi in Sao Paulo. En uiteraard is dat ook opnieuw zo'n tegenstelling, net zoals die tegenstelling die in het oeuvre en de attitude zit. Het ontwerp is natuurlijk niet verdwenen. Hè. Het blijft een joekel van het gebouw op 4 kolommen over een snelweg. Maar het geeft een ruimte aan de stad terug, die dan gretig wordt ingenomen door de gebruikers van die stad als marktplaats. En het maakt dat mogelijk. En op het moment dat daar markt is, is die ontwerper ver weg. En ik denk dat dat een heel belangrijk gegeven is voor ons. Wij zijn niet degene die het leven van het gebouw, dat is een manier waarover we nadenken,
op welke manier kan het leven van het gebouw starten nadat wij weg zijn? Dat is voor ons echt een heel belangrijk thema. Dat komt natuurlijk ook, dat heeft ook met de attitude te maken en de manier waarop we naar die dingen willen kijken, maar het lijkt ons een heel rijke manier om aan gebouwen te werken. En daarmee kom ik terug naar ABC, want op een bepaald moment, nog niet zozeer aanwezig in de andere foto's die u gezien hebt, maar er wordt dat gebouw geopend, officieel, en dan komen de gebruikers. En dat zijn de mensen waar het over gaat. Ik denk dat wij als architecten, zeker in de top van het einde van de jaren 90, het einde van de vorige eeuw, dat er te veel dingen zijn gemaakt die helemaal niet over mensen gaan. Onze gebouwen willen over mensen gaan en je mocht dat ook gewoon zien. En er moet in kunnen geleefd worden, er moet in kunnen gewerkt worden. En dat is waarom dat wij bouwen. Wij bouwen niet voor het papier en wij bouwen niet voor onszelf. En dan zie je in een aantal foto's die Sarah Blee heeft gemaakt tijdens de opening, dan zie je die kinderen dat gebouw innemen. Een Japans verteltheatertje, Kamishibai, meemaken op de tatami van de herwonnen bioscoopruimte. Dan zie je in een van die neutralere ruimtes iemand op die studio's aan de slag. Dan zie je dat gebouw verdwijnt en dat is waar dat over gaat. Dat is wanneer wij kunnen zeggen, denk ik, en dat is heel leuk om dat te merken, van oké, dat gebouw werkt. Dan zie je kinderen die circulatieruimte innemen en natuurlijk dankzij ABC daar fantastische dingen doen. Dan zie je letterlijk het gebouw verdwijnen. En dat is eigenlijk, denk ik, waar het over gaat en denk ik waar wij mee bezig willen zijn. En ik wil afsluiten met mijn laatste beeld, dat is ook een ode aan Art Basics for Children, aan de mensen daarachter, die het hebben mogelijk gemaakt, denk ik, voor ons om dat gebouw op die manier te benaderen, die dat hebben mogelijk gemaakt om dat in samenwerking tot stand te brengen, waarvoor we heel dankbaar zijn. En die, denk ik, het mogelijk hebben gemaakt en dan krijg je, eens nadenken, 2010, 3 jaar na oplevering, een e-mail met de stille boodschap, de stille brief, het initiatief Posta Silenciosa, dat ABC dit jaar heeft genomen, met zo'n beeld. En ik denk dat dat heel tekenend is voor de manier waarop we naar dat gebouw hebben gekeken. Dank je wel.